Ja, we hebben gekeken naar maatregelen die zouden kunnen helpen inderdaad om de rekeningen betaalbaarder te maken voor een hele grote groep van mensen. Dus gezinnen bijvoorbeeld en ouderen. Denk aan die AOV. We hebben natuurlijk ook al afspraken gemaakt in dat 30 miljoen euro pakket om ook iets te doen aan het minimumloon. En daar hebben we ook gesprekken over gevoerd met de werkgevers. Dat heeft vooral mijn collega Carola Schouten, minister van Armoede, ook gedaan. En daar hebben we al een heleboel stappen ook gezet. Daarvoor moeten we ook in de komende tijd nog weer verder stappen zetten. Maar om iedereen ook te kunnen helpen, zagen wij dat het ook voor werkgevers moeilijk zou zijn om nog meer te doen aan het verhogen van het minimumloon. Want dat betekent natuurlijk dat werkgevers ook weer meer loonkosten hebben. Terwijl zij ook getroffen worden door hogere prijzen. En daarom hebben we nu een pakket gemaakt dat ook wat meer doet aan die prijzen. Overigens dan weer in combinatie dus ook met de AOV en kindgebonden budget en kinderopvang. Dus we hebben geprobeerd een gebalanceerd pakket te maken. Maar wat ik ook al eerder zei, we blijven dat natuurlijk goed monitoren. Want ik kan me nog goed herinneren het eerste gesprek dat wij hadden, of het eerste officiële interview op Saba, op het vliegveld. En dat we het hadden over dat thema van niet je rekeningen kunnen betalen en armoede. En dat blijft een onderwerp wat ik ook heel erg nauw blijf volgen. Ook Carola Schouten. En het is ook om die reden dat we nu de stappen zetten die we in de afgelopen tijd hebben gezet.